Welkom in deze nieuwe video waarin ik jullie een aantal inzichten wil meegeven omtrent de energieën voor december en waarom dat we nu half november en verder gaan naar tot het einde van het jaar en dan voor sommige energieën tot half januari met een aantal stukken zitten. En dat helpt jou om zware emoties die zouden naar boven komen, om die gemakkelijker te navigeren. En eigenlijk een stukje te gaan anticiperen op wat er zou kunnen komen. Want het is zeker niet de bedoeling om angst te gaan verspreiden, integendeel. Het is de bedoeling dat je begrijpt, dus dat je inzichten ontvangt wat er gaande is, wat het grotere plaatje is. Zodanig dat je het kan gaan ontleden en gaan gebruiken voor jouw eigen groei, voor je eigen proces, voor je eigen leven. Net met de bedoeling om die angstvibraties, die gedachten die dan de emoties van angst natuurlijk gaan triggeren, om die zoveel als mogelijk te gaan minimaliseren. En het is niet zo dat angsten slecht zijn in die zin dat ze er niet mogen zijn. Nee. Wanneer je angst ervaart, is dat de bedoeling dat je naar binnen gaat en je gaat gaan luisteren en bekijken van wat is nu eigenlijk hetgeen wat dat die angst mee wil zeggen? Waar komt die angst vandaan? En eerst en vooral, is die angst van mij? Of is dat een emotie, een energie die ik voel van iemand in mijn omgeving? Zoals ik al gezegd heb in andere readingen en video's. Nu, ik ga deze video aan de hand van de planeten die eigenlijk verschillende transities aan het doormaken zijn, want er zijn 1, 2, 3, 4, 5 planeten die een hele belangrijke transitie gaan maken tussen nu en laten we zeggen half januari. En door het feit dat de grotere planeten, en niet in die zin dat ze effectief groter zijn, maar ze staan verder af van de planeet Aarde. Wat dat maakt dat hun invloed voor het grotere collectief is. Bijvoorbeeld de zon en de maan die gaan veel sneller doorheen die volledige zodiac gaan, doorheen verschillende sommige bepaalde uren. Mars is bijvoorbeeld ook zo een, Venus is ook zo een. Dat zijn planeten die veel sneller doorheen de zodiac fietsen, bij wijze van spreken. Maar planeten zoals Pluto, Saturnus, Uranus, Neptunus en Jupiter, die staan verder van een planeet vanaf. Dus die hebben meer tijd nodig om helemaal rond de aarde te gaan en er zijn door de 12 zodiacsystemen te gaan. En voor degenen die de vlammen kennen en het chakrasysteem zo kennen, weet dan ook dat ook dit hier weer een connectie is met de 12-delige chakrasysteem, de 12 hoofdaartsengelen, de 12 kristallen tempels op aarde, de 12 vortexen, poorten enzovoort. Maar dus daar gaan we het nu vandaag niet over hebben. Maar dus wat zijn we nu nog een stukje in? Dat is eigenlijk rond Neptunus. Neptunus is eigenlijk verbonden met water, dus is verbonden met emoties. En wat dat we nu zien is dat heel veel illusies wegvallen. Heel veel angsten of ideeën die als echt leken te zijn, vandaar ook het woord angsten, in het Engels fears, false experiences appearance, wil dus valse ervaringen die als zo echt aanvoelen. En de bedoeling daarvan is dat we uiteindelijk nu gaan beginnen weten en voelen wat dat er echt gaande is, achter die mist van emoties. Dat kunnen ook positieve emoties geweest zijn, waarin dat je dacht dat alles goed ging en alles stroomde, en dan blijkt plots door een of ander nieuw inzicht of een nieuwe ervaring dat eigenlijk niet alles was zoals dat je dacht dat het was. En dus door hetgeen wat er gebeurt en dus die muren, die mist die weggaat, die opgelift wordt, de wiel die wegvalt, die weggaat, dan kunnen we door die obstakels heen zien. En we kunnen ze dan ook gaan zien als leermomenten, doordat we naar binnen gaan en doordat we dus aan de stukken waar dat we tot nu toe niet bewust over waren, om die verder te gaan healen. En dat is super belangrijk, want zeker met dat we volgend jaar dan in Noordnode, in Westen en Zuidnode in Maagden, gaat dat nog super belangrijker zijn, omdat op het collectief niveau en afhankelijk van waar je in jouw persoonlijke groei staat, gaat dat voor iedereen anders zijn natuurlijk, maar gaan we dus nog verder en dieper in die healing gaan. Sommigen gaan andere rollen op zich nemen en meer in die New Age, dus de leiders van de nieuwe aarde stappen, vooral heel veel Divine Masculines gaan dat doen, in combinatie en samenwerking met de Divine Feminines natuurlijk.
Een andere planeet is Pluto. Is eigenlijk degene die Pluto, gekend als de planeet van transformatie. Maar waarom? Omdat hij door die hergeboorte en door die transformatie eigenlijk jouw waarheid naar boven brengt. En doordat we nu heel veel beperkingen ervaren, dan kan je het gevoel hebben van, ga, dat stopt hier nooit en die transformaties blijven maar komen. En dat is natuurlijk het punt van die bewustwording en het altijd maar dieper in jezelf naar binnen gaan. Maar de grootste reden waarom dat Pluto nu op deze manier staat, in combinatie met Mars, waar dat een vuurteken is, Pluto en Mars zijn beide vuurtekens. En Pluto is ook de planeet die verbonden is met Schorpioen. We zijn op dit moment nog altijd in schorpioenseizoen. En die is er om, zodanig dat we eigenlijk de beperkingen die we nu zouden ervaren, en ik ga het straks ook nog later uitleggen met Saturnus, want Saturnus is eigenlijk de planeet van beperkingen. Maar dus, waarom is dat? Omdat we zouden die lessen die we ervaren, dus de beperkingen die we zouden ervaren, zouden gaan zien als lessen. Waarom? Omdat je dan uiteindelijk je mind, je gedachten, je overtuigingen, en eigenlijk ook jouw emotiestuk, maar het gaat hier voornamelijk over jouw mind, over je gedachten, over jouw referentiekader, om dan nog meer te gaan verruimen. En om bewust te worden van waar dat jij jezelf nog aan tegenhouden bent, of waar je jezelf nog tegenhoudt door onbewuste patronen. Door onbewust energieën en dus die onbewuste overtuiging van anderen te gaan overnemen als overtuigingen van jezelf. En dan komt Uranus het planeet. Uranus is het planeet van onverwachte, is van explosies. Denk maar aan uranium. Hè. Uranium kan je voor heel veel goede dingen gebruiken, kan ook op voor slechte dingen gebruikt worden. En dat is eigenlijk maar alles zo. Dat is nu eigenlijk een aan een planeet en de dualiteit. Maar dus Uranus gaat voor onverwachte verandering zorgen. Eerst in de collectieve energie. We gaan dingen zien gebeuren in het collectief dat we denken, oh my god, wat is er nu eigenlijk gaande? Want Uranus is eigenlijk een planeet die vooral van invloed is op het collectief. Maar natuurlijk, we zijn allemaal één. Dus dat betekent dat we voor elk van ons, elk individueel, ook weer Uranus en de invloed van Uranus op een andere manier gaan ervaren. Individueel gaan ervaren. Waarom? Zodanig dat je zou kunnen gaan ontdekken wat dat jouw unieke bijdrage is aan die grotere beweging van bewustzijnsverandering. Wat is jouw unieke bijdrage? Wat zijn de dingen die in jouw leven op dit moment aan het veranderen zijn? Kijk eens terug naar 16 jaar geleden en nog later, nog verder terug. Wat zijn de dingen? Wie was je dan? Welke versie was je dan? Waar sta je nu? Zelfs gewoon een maand geleden, twee maanden geleden, een jaar terug. Het maakt niet uit. Maar wat is jouw unieke bijdrage? Wat is jouw blauwdruk? En wat kom je hier bijdragen aan het grotere geheel? En dan is Saturnus, de planeet dat ik daarnet zei van beperking, die geeft ons structuur. Waarom? Zodanig dat we de inzichten dan verkregen hebben door Pluto, door Neptunus, door Uranus, dus door de samenwerking van al die energieën. De inzichten dan verkregen hebben doorheen de verschillende ontwakingen, doorheen het verschillende ervaringen van de obstakels, dat we die voor eens en voor altijd kunnen gaan integreren in een nieuwe wereld. In een nieuwe versie van jezelf. En laat me een voorbeeld geven. Als je ergens dus een oude boerderij koopt bijvoorbeeld, of een oud huis, maakt niet uit. En die is onbewoonbaar verklaard, omwille van 101 redenen. Dan ga je beslissen van, het is misschien beter dat we alles gaan afbreken. Maar vooraleer je het gaat afbreken, ga je kijken van, wat was er eigenlijk goed aan dit huis? En wat was er niet goed? Misschien zijn de fundamenten niet goed, maar was de indeling wel goed? Misschien is het dak niet meer oké. Maar zijn de muren wel nog oké? En dus kan je de muur gaan herbruiken. En dus je gaat alle informatie die je daar hebt, dus vanuit het verleden, vanuit het oude huis, ga je gaan meenemen in de toekomst. Je nieuwe huis staat er nog niet, want je bent nog bezig met het afbrokkelen en het afbreken van je oude huis. Maar die informatie gebruik je in het nu, zodanig dat je die dan kan gaan gebruiken in jouw voordeel. Je gaat bijvoorbeeld geen garage gaan plaatsen in het zuiden bijvoorbeeld. Je mag dat doen, maar je zal natuurlijk proberen je huis zodanig in te planten volgens de windrichting en zodanig dat je optimaal gebruik kan maken van alles dat de natuur en de wereld jou te geven heeft. Zodanig dat je je huis kan gaan verwarmen met zonne-energie bijvoorbeeld. Zodanig dat als je een tuin hebt, dat je het meeste uit je dag kan halen en uit je tuin kan halen. Dus al die dingen, al die informatie die beschikbaar is doorheen het verleden,
En daar hoeft het niet altijd van je eigen ervaringen te zijn. Want dat huis dat je gekocht hebt, dat heb je niet zelf gemaakt. En dat heb je niet zelf al geleefd in dat oude huis. Dat kan natuurlijk. Maar dus je gebruikt de informatie en de kennis en de wijsheid en de ervaring van anderen om eigenlijk vooruit te komen. En dat is hetgeen wat Saturnus in de komende weken en maanden voor ons ook zal betekenen. Het geeft ons structuur. Het geeft ons structuur omdat we nu voor eens en voor altijd alles wat we geleerd hebben uit het verleden in het nu kunnen brengen, zodanig dat we eigenlijk een betere en een toekomst kunnen gaan creëren dat optimaal is voor jou. Voor jouw unieke zijn, voor jouw unieke bijdrage. En dan komt planeet Jupiter langs. De planeet van wijsheid, de planeet van generositeit, de planeet van overvloed. En die helpt ons om alle stukken samen te brengen. Om dat huis te gaan bouwen in samenwerking met anderen. Want een huis alleen bouwen, als je dat helemaal alleen moet doen, dan zeker als vrouw, dan zou ik misschien zeggen dat het onbegonnen werk is. Maar het vraagt tijd. En daarom laat Jupiter ons samenwerken. Zodat we bewuster kunnen kiezen over wie dat we de leiding gaan geven. Een architect is een architect voor een reden. En een metser is een metser voor een reden. En door voor eventjes aan te sluiten bij die mensen die bijvoorbeeld, wanneer het gaat over persoonlijke groei, die het proces al doorlopen hebben, die al wat verder staan op het pad van bewustwording, dan kan je gaan aanhaken aan de energie van oplossing, noemen we dat. Omdat je dan van hen kan leren waar dat eigenlijk allemaal over gaat. Alle resets zijn gehad, alle towermomenten, alle obstakels, alle zorgen, die werden geïdentificeerd. Dat zoals ik daarnet het voorbeeld met het huis heb gegeven. Ze werd geïdentificeerd, je bent er bewuster van geworden, je kreeg de inzichten op een blaadje aangeboden. Dat is ook hetgeen wat ik doe doorheen de cursussen en de e-boeken en de trajecten dat ik geschreven heb. Al de inzichten, al de wijsheid, alle ervaring dat ik heb gehad en dat ik gechanneld heb, die staan daar gewoon zo beschikbaar voor jou. Wanneer je er klaar voor bent. En dat zorgt ervoor dat we dan uiteindelijk verder kunnen gaan evolueren als individu en als collectief. Maar door net te leren van anderen, kreeg je de mogelijkheid en kreeg je de kans om op de meest optimale manier en op een hele snelle manier, een moeiteloze manier, eigenlijk jouw individuele interpretaties te gaan creëren. Zodanig dat je weet, tegen dat we dan volgend jaar, vanaf half januari, verandert de noordnoden en de zuidnoden van de zodiac. En dan gaan we van noordnoden naar vissen en zuidnoden gaan naar maagd. Twee tegenoverstelde tekens. Maagd is het aardse, structureert, orde en overzicht. Ook weer die structuur, zoals ik wil zeggen. Maar ook, daar is ook verband met de planeet van communicatie met Mercurius. En dan heb je daar tegenover vissen. En vissen is meer het waterelement, meer het spirituele, het all over the place soms. Maar dus, dat betekent dat we vanaf half met januari, en dat gaat ook wel eerder voelbaar zijn, afhankelijk van waar je bent in het proces. Maar dan worden we gevraagd om meer te gaan leven in afstemming en verbinding met onze intuïtie. Om dan uiteindelijk je eigen mannelijke energie en je eigen vrouwelijke energie, de geheelde versies, in jezelf te gaan integreren. Zodanig dat je jouw eigen unieke energie ook verder kan gaan belichamen. Zodanig dat je jouw eigen unieke essentie hier kan gaan neerzetten. Want dat is uiteindelijk waar dat die transitie in Pluto naar Waterman vanaf nu 19 november, volgende week, over gaat. Het zorgt dat er een ander punt komt in jouw transformatie, in je bewustwording, in je ontwikkeling, in ontwaking. En dus dat eigenlijk je focus in jouw leven ook kan gaan veranderen. Bijvoorbeeld voor mij was de afgelopen 16 jaar met Pluto en Steenbok de plaats waarin dat het ging over mijn persoonlijke leven. Maar ook dus persoonlijke leven in mezelf. Niet alleen van waar ik woon, wat dan mijn relaties zijn. Ik heb in die periode ook mijn kinderen gekregen. Ben ook gehuwd, weer gescheiden. Mijn business gestart. En daar ook heel veel dingen in gezocht. En ervaren en mee geëxperimenteerd. En gaan uitgebreiden en gaan kijken wat werd er wel, wat werd er niet, wat past er bij mij, wat past er niet. Veel vriendschappen die gekomen zijn en die weer gegaan zijn. En dat is nu eenmaal hoe dat het werkt. En dat maakt natuurlijk het moeilijke eraan. Nu, ik weet dat vanuit mijn persoonlijke kaart, dat Pluto is een planeet, een hele persoonlijke planeet, omdat hij voor de rest van mijn leven bij mij gaat blijven. En dat wil zeggen, transformatie is voor mij een constante in mijn leven. Er zijn heel weinig periodes waarin dat er niets van transformatie gaande is. Mede doordat het ook mijn taak hier is om transformaties bij anderen
in werking te laten treden. Ik heb me dat moeten bij mij neerleggen, want dat betekent dus ook een hele impact op mijn persoonlijke leven. Maar ook dat is natuurlijk wat we hiervoor gekozen hebben. Misschien als ziel op een heel bewustere manier en als mens hier geïncarneerd in de 3D-wereld in het begin op een heel onbewuste manier. Maar daar is natuurlijk waar het over gaat. Alles bewuster worden en alles verder gaan ontmantelen. Vooral het ego gaan ontmantelen. En daarover wil ik ook nog iets zeggen. Zeker ook voor tweelingvlammen is het belangrijk om te weten, maar eigenlijk voor iedereen. Omdat heel veel mensen kennen het ego als zijnde het 3D-ego, het Matrix-ego. Waarin dat we dingen gaan veranderen in de 3D. Rond geld, rond structuren, rond hoe de relaties gedaan worden en al die dingen. Maar er bestaat ook zoiets als een spiritueel ego. En dat zie je heel vaak gebeuren bij mensen die wat spiritueler zijn of zelfs spirituele leraren. Waarin dat je ziet dat ze oordeel hebben over hoe dat anderen hun proces lopen. Als dingen niet lopen zoals dat zij vinden dat het moet gaan, dat ze hun hart helemaal afsluiten en dat ze zich dat ze zelfs mensen, ik zou bijna gaan zeggen over oordeel, maar dat is niet het juiste woord dat ik zoek, maar ik, net zoals dat je het ego hebt, waarin dat je jezelf als beter en afgescheiden ziet van de ander, kan je dat ook doen vanuit de spirituele manier. En dat is natuurlijk niet de bedoeling, daar gaat het niet over. Het zijn van een divine feminine, en dat volledig belichamen, en dan ook in combinatie met je eigen geheelde mannelijke energie, betekent net in diepe overgave gaan, voortdurend, constant. Dat betekent dat wanneer situaties gebeuren, dat je zelf eigenlijk vanuit je kleine ego-ik niet wilt, dat je toch in die overgave gaat en in dat vertrouwen gaat, dat die dingen er zijn met een reden en dat je dingen moet loslaten, zodanig dat je kan gaan groeien, zodanig dat je in die volgende fase van je leven, dat volgende hoofdstuk van je leven kan gaan stappen. En hoe pijnlijk ook, dan moeten we ook weer mensen loslaten. Want vasthouden is een vorm van controle, is een vorm van weerstand. En wanneer je mensen loslaat en hun eigen weg laat gaan, hun eigen proces laat doorlopen, dan geef je ook hen de kans om nieuwe ervaringen op te doen. Dat is iets wat ik ook vaak al tegen mijn tweelingvlam gezegd heb, en dat we ook al vaak over gesproken hebben, dat soms zijn we geneigd om, wanneer we het pad voor een ander zien, of we zien waar dat de ander zich tegenhoudt, of dat de schaduwen zijn, om het voor de ander gaan op te lossen. Want dat is het makkelijkste. Bij het snelste van de fractie van de spanning vanaf. Maar dat is net het punt waarin dat ook dat spirituele ego binnenkomt. En waarin dat je jezelf dan beter voelt dan de anderen. Ook al ben je dat niet altijd bewust. Dus ook daar is het super belangrijk om mensen gewoon los te laten en hun eigen leven te laten leiden. En dat gaat over je partner ook, dus ook over je tweelingvlam, ook over je kinderen, over je ouders, over broers, zussen, tantes, onkels, vrienden. Het maakt niet uit, zelfs je dieren. Laat anderen hun eigen pad bewandelen. En hou gewoon die ruimte, en zeker voor tweelingvlammen. En dat zijn ook de stukken die ik beschreef in de twee e-boekjes die ik geschreven heb over tweelingvlammen. Het is zo belangrijk om de ander de ruimte te geven, maar tegelijkertijd ook je eigen ruimte te gaan bewaken. Want wanneer dat er over je grenzen heen gestapt wordt, dan is het als divine feminine, als geheel vrouwelijke energie, als empress, of moet ik het ook gaan noemen, ik wil er eigenlijk zo weinig mogelijk benamingen op zetten, maar dus als geheel de persoon is het jouw taak om je eigen soevereiniteit en je eigen innerlijke rust en je eigen energie te gaan beschermen. En mijn tweelingvlam begreep dat in het begin ook op een verkeerde manier, in die zin dat hij dacht dat ik mezelf afsloot van anderen vanuit een soort van zelfbescherming,
Maar vanuit een negatieve zelfbescherming, vanuit een soort van avoidance, iets negeren, iets niet willen zien. Maar dat is het niet. Dus waar dat ik mee wil zeggen is, gebruik de huidige energieën die er zijn, om te kijken van waar zijn de stukken die op je pad komen. Waar zijn de situaties dat andere mensen bijvoorbeeld jouw energie gaan belasten? Of jou in hun angsten gaan meetrekken bijvoorbeeld? En dan denk ik bijvoorbeeld aan mijn huisbaas. Stel je open, maar hou natuurlijk je eigen energie en je eigen authenticiteit. En blijf dicht bij jezelf. Terwijl dat je openstelt en luistert naar het verhaal en de ervaring van een ander. Want dat zal je helpen om te gaan begrijpen van waar dat de mensen komen. Dat zal begrijpen van waarom dat mensen bepaalde, op een bepaalde manier reageren naar jou. Net zoals dat ik al heel vaak ervaren heb met mijn tweelingvlam. En wij zijn ondertussen doorheen de bijna 6 jaar dat we in connectie en communicatie zijn, meesters in communicatie geworden op dat vlak, omdat we uitspreken en vragen van, als we iets niet begrijpen, in plaats van het te gaan interpreteren vanuit onze eigen schaduwen en angsten, en de hiaten zelf te gaan invullen vanuit de worst case scenario's, om te gaan vragen van, wat bedoel je daarmee? Je zegt, puntje, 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 wat bedoel je daar precies mee? En dan, dat maakt dat, waar dan vroeger, helemaal in het begin van onze connectie, daar dan discussies over hadden, en dan uiteindelijk tot de vaststelling kwamen dat we eigenlijk allebei hetzelfde zeiden, maar met andere woorden, met een andere manier van communiceren, dat we nu elkaar ook op dat vlak veel beter begrijpen. Dus kijk wat dat is waar je op dit moment tegenaan loopt. Is dat je geld tekort hebt? Is dat je geen werk vindt? Is dat je niet graag woont waar je woont, maar je vindt geen ander huis? Is dat relaties wegvallen? Is dat de problemen zijn met je kinderen? Is gezondheidsproblemen? Kijk wat dat het universum aan de hand daarvan wil zeggen. Vraag aan het universum van, of aan je team van, toon mij wat dat deze ervaring mij wil leren. Wat kan ik hieruit leren? En waar geef ik mijn kracht en mijn energie te veel weg naar die negatieve stukken, naar die negatieve polariteit? En waar kan ik kiezen om meer in die neutraliteit te gaan zetten? En let op, ik zeg bewust niet positiviteit. Het gaat erom dat je beide kanten van een verhaal ziet. De negatieve kant en de positieve polariteit ziet. Maar dat je beslist om keuzes te gaan maken vanuit die eenheid. Dus vanuit die neutraliteit. Wanneer je dat kan, heb je die stukken en heb je je les geleerd. En ga je kunnen doorgaan naar de volgende les. Naar de volgende level. Ik wens je vast heel veel succes.